heel benieuwd. We gaan lekker naar deze wedstrijd toe. Het aanlezer is er klaar voor. Wat is dat? Heersen, heersen zo. Ik wil Heerenveen. Ik wil heersen. Dan hebben we er maar nog strijden. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we er door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Spel 1, het minderspel. Oké, het spel werkt als volgt. De 1 wil blinddoeken. Ja. Degene die de blinddoek om heeft, Ja. moet zo weinig mogelijk mijn onrijd zien en deze streep bereiken. Oké, ik denk. Nee, ik denk het wel. Hey! Nee! Ja. Hoppa! Oh, jammer. Ik hield wel een tactiek. 1-0. Speel 2. Winglazen binnen een harkje. Die hebben we maar de wc-rol binnen een harkje tot aan deze streep. Als je die streep onraakt, dan is hij binnen. 3, 2, 1, go. Hoppa! Je zit wel Hotsa! een appeltje onder het gras. 0. Speel 3. Kerstjes uitblazen. Regels binnen. Mensen van Algeren. Zo vol mogelijk kerstjes uitblazen. Oké. Ja, dan heb ik mijn volgende spel maar aan, maatje. Het alles beslissende spel. Wie het eerste 100 tissues uit een tissuebox kan halen. 3, 2, 1, go! Hoppa! Hey! Ja, ja! Hoppa! We de SC Heerenveen nu. Nee, Ja. ik ken het. Ja, zo is dat. Hij is leeg. Conclusie. De show Heerenveen. Heerenveen maar. Profiteren. We gaan naar Friesland. We gaan naar Mark van Rijswijk. Veel plezier! Hey, was dit dus nou niet proberen? Of heeft het oren leuke speeltjes? Film je dit dan en deel dit met #MooiThuis.